We binnen soms haast vergeten hoe het vielt. Een echte winter. Maar het kan zomaar in niet losgaan. En dus wil Rijkswaterstaat de kleer verwijzen. Zout is er in elk geval genoeg. We hebben bij Rijkswaterstaat ruim 200 miljoen kilo op voorraad en in Friesland ligt 4 miljoen kilo. Dus we kunnen voorlopig de winter aan. Om aan net van verrassings te staan, wordt nou alle materiaal al in water maken. We doen de vlootschouw omdat we graag 1 keer per jaar voor de winter echt droog willen oefenen, zonder tijdsdruk. Normaal gesproken is het zo dat als wij gladheid verwachten, dan bellen we de aannemer en dan moet hij binnen 2 uur daarna de laatste korrel zout gestrooid hebben. Dan moet alles heel precies goed lopen. Nou, nu hebben we hier in Jouren een nieuwe aannemer, dus wij gaan even rustig de strooier opbouwen. We gaan de ploegen rustig voorbouwen, kijken of alles werkt, of alle lampjes, remlicht en dat soort zaken doen, zonder die tijdsdruk, en zodat we straks in de winter gesteld staan. Dit hier wordt er extra goed naar het materiaal sjoen, omdat het struien dien wordt door een nieuwe aannemer. Maar die zit er net in. Als het zover is, dan moeten wij gewoon gereed zijn. En we moeten gewoon binnen 2 uur de weg in het zout hebben. En dat gaat gewoon lukken. Rijkswaterstaat had 3 stiepenpunten in Friesland. Jonken de Jouwer binnen dat Drachten en Haas. Die beide plakken worden in de rin van deze weken controleren. En dan moet de wijn zelfs de meer strenge winter de baas kennen.